Utah, The Wave, een onherbergzaam gebied waar bijna niemand kunt. En dan? En op een gegeven moment, toen had mijn man net een hersenoperatie gehad. Dat was de eerste reis die voor mij. Hij had een hersenoperatie gehad en 4 maanden daarna kreeg hij een hersenbloeding. Dus het was eigenlijk als, zeg maar, dat we moeten stoppen. Nee hoor, vertel verder. Oh. De eerste keer dat we reisden. En toen dachten we van, nou, als we dit overleven, dan mogen we blij zijn. Dus hij liep omhoog, hij ging de rots op en ging kijken of er iets in het gebied kon herkennen. En dat was niet. Dus ik kwam naar oor toe en zei, volgens mij moeten we dijkhandje op. Dus op een gegeven moment ben ik gestaan. Ik heb de ogen dicht gedaan en ik ben gaan draaien. En op een gegeven moment stop ik, omdat je tintelingen in mijn tenen had. En zei ik van, ik ga alleen maar dijkhandje op. Dus we zijn dijkhandje opgelopen en toen zijn we op een gebied gekomen waar we wat we herkenden. En toen kwamen we terug. Het was donker, pikdonker. Er is een oer door een dirt road. Ja, eigenlijk... Daar komt ze geen lucht op tegen? Nee, niks. Helemaal niks. En toen dachten we, dit moeten we nooit meer doen. We zijn op Page gereden. We zijn in een hotel gekomen. We hebben geslapen. We zijn wakker geworden. En toen dachten we van, goed terug. En dat hebben we ook gedaan. Een aantal jaren geleden. Maar wie is zich getrouwd? Indiana Jones of zo? Nou, we zien er heel normaal uit. We zijn nooit echt... Maar dat moment waarop zich... En de best dan totaal op zichzelf aangewezen, eigenlijk hier. Ja, hè? weet ik wel. Maar komt ze dan op een gegeven moment in een soort van... transcendente state of mind... waarin zich dan rondgies draaien... en op een gegeven moment aan de trillingen in die hand vuls... welke kant dat ze op moest... Of wie heeft zich dat zelf uiteindelijk dan geanalyseerd, dat moment? Kijk, ik heb veel gedaan in mijn leven. Ik ben niet alleen een kantoorbaan gehad. Ik heb de opleiding gedaan voor yoga en meditatie. Ik heb een klein praktijk gehad tot ik een hersenbloeding kreeg. In regressie- en reïncarnatietherapie. En daar pik ze dus het een en ander mee op. En dan vult ze dus ook, dat was als kind al gevuld heb, dat het bestaat. Dat gewaardeerd wordt enzovoort. En ik gebruik dat gewoon. Op momenten dat het me goed kan. Ik geloof dat ook. Was het nou zeer. Ja. Maar dan moest het kennen. Nee, dat is niet waar. Nou ja, iedereen kent het. Ja, oké, dat klopt. Dan moest je de stekker aan het juiste gaan. Juist. Dat zal. Of juist de stekker er even uittrekken. En ik zelf openen voor... Wat ik altijd zeg, van, het is heel simpel. Stel je voor, dat is één groot stekkerdoos in het plafond zitten. Ja? Dat anderen noemen dat God, en anderen is dat in de hemel. Geld wie ze dat noemen. Iedereen heeft zoveel stekkertjes gekregen, maar hij moet beslissen welke stekker dat er in die stekkerdoos doet. That's all. That's all. En eigenlijk moest ze dan denken dat Roet in de kop een kabelcup met een stekker en die moest ze inpluggen. Ja, als ze dus veel zegt van... bijvoorbeeld, ik heb een hele hoop gedaan wie ik mijn praktijk heb gesloten. Toen waren we al naar Amerika geweest. Hadden we contact met 2 kunstenaars, schilders. En die wilden ook naar Amerika. Die hadden foto's gezien en vertel mensen een keer wat voor kinderen doen. Die zijn hier geweest. En toen zei, dat was Paul Bekkers, die zijn vorig jaar alle 2 overleden. Paul Bekkers en Felix Wijns, heel goeie vriend. En dat heb ik, goed. Die kwamen hier en toen zei Paul tegen mij van, wij maken de foto's. Zeg je, als tegen zo kan fotograferen, moest ook kunnen schilderen. Ik zeg, ken ik ook. Deuren, voor ons. Dit zit er, dat bedoel ik niet. Kunstschilderen? Ja. Kom maar eens een keer. Ik zeg, ach Paul, kom. En op een gegeven moment, na een half jaar, dan ben ik toch een keer erheen gegaan met goeie secretaresse, blok papier, een pen. En Paul zei, hoe is die materiaal? Ik zeg, je weet toch niet wat je moet gebruiken? Ik zeg, geef me maar eens een liefje. Nou, ik ben er gekomen de eerste keer. Toen is dat wat wil ze doen. Ik zeg, ik wil dik werken. Ik had grote tubes verf gepakt. Ik had mazoniet laten snijden, zo groot. En ze zei, nou, begin maar. Dus ik pak de eerste, ik vergeet het nooit meer. Ik pak de eerste tube, ik pak ze vast. Ik kniep ze helemaal uit. Ik ga er met de hang doorheen. En toen zei Paul, ik heb even mij zo gezegd, dat wel een duur business. En zo is het gekomen. In de zin van dat het... Dat ik veel werk, de anderen pakken een klein beetje verf. Nee.
En zo is het gekomen. Is dat een van die schilderijen? Mogen ze binnenkomen, maar eigenlijk wil ik... ik zet mij voor de luchtgelijn in het atelier zijn. Even filmen in het atelier. Zullen we dan eerst het gesprek afmaken? Ja, dat is ook goed. En dan even naar die atelier kijken. Wat vindt ze het leukste? Spelen met iets tastbaars zoals verf? Beide. Of spelen met iets wat moeilijker te griepen is, zoals Word, wat ze doorgedaan is? Beide. Ja? Het gaat niet zonder elkaar. Kijk, als ik in het schilderen ben, dan vallen de Word me eigenlijk in. Op het moment dat ik bijvoorbeeld heel even in bad zit... en dan kom je tot rust. En dat zijn 5 minuten. En dan denk ik geloof met gaat van... wie los ik dat in godsnaam op? Dat weet ik eigenlijk niet. De ene keer dan valt me in en dan weet ik het. Het zijn momenten dat ze tot rust komt. Zo wil ik ook hier 80 weer. Dat ze nog zo bezig is met alles. Ik weet niet hoe oud is ze is, maar ik denk, ik kan me niet veel zelfs te stil moeten zitten. Ja, en Geron niet, alle twee niet. Ik heb ook altijd plannetjes en zo. En er broeit altijd iets. En gisteren zat ik in de auto en toen dacht ik aan een liedje. En toen dacht ik, wie zou dat liedje klinken? Hij weet dat zelf nog niet, maar dat deel ik dan nou even. Wie zou dat liedje klinken als een artiest die ik ken, uit Heerlen, als die dat zou zingen? En toen ik erover nadacht, dacht ik bij mezelf van wie zou ze dat dan in Word moeten omvatten? En toen had ik eigenlijk op een gegeven moment, na een paar minuten, had ik een kort gedichtje of een songtekst of zoiets. Omdat het is een artiest, dus dan... en dan, ja, dat komt uit het niks stuk. Ja, die dicht, als ze bijvoorbeeld in bad zitten of zo. En dat delen we dan, denk ik. Maar ja, als journalist moest ze het leuk vinden om met Word te spelen, sowieso. Ja, en ik heb het wel drukker, ik dicht dus ook. En dan denk ik, het enige wat ik nu nog zou willen, en dat is voor volgend leven, is muziek maken. Dan zou je er ook een song van kunnen maken. Ja. Dan zou je dat kunnen doen. Maar we hebben al een afspraak voor willen in een volgend leven, dan willen we een band oprichten. Met z'n tweeën? Ja, Mars Mellows. En waarom een Mars zoals in de planeet? Mars ziet er net zo uit wie het zuidwesten van de Verenigde Staten. Ja, Utah. Die mooie rode... Ja, dat is prachtig. Ja, dat is prachtig. Wie zou ze die kleur rood dan nemen? Hebben ze er in Amerika een naam voor die kleur rood? Er zijn zoveel tinten in. Want het is een schakering die gaat van beige lopen tot rood. Ja. Het is rood. Het is rood. Het is de kleur van mijn hart. Het is echt het ijzer. Die hart is zo gekleurd? Ja, ik denk het wel. Mars rood. Dat klinkt eigenlijk niet, hè? Zou je eigenlijk een poëtischer naam voor die kleur rood moeten zien? Ja, bedingingsschat. Ja. Kijk, als we nu dat korte staal zit een beetje in de buurt, hè? Ja, ijzer. Is dat ook een eigen creatie? Ja, nee. Dat is van... We hebben met aan de kunstroute geholpen werd eindelijk keer in de 2 jaar. En samen met ons nodigen dan een aantal... Hebben ze nog altijd ook achter het klooster de beeldentuin door? Dat heeft ook wel eens... hebben ze ook wel eens dingen met kunst gedaan? Hier in het klooster? Ja, maar dat is weer gedaan. Dit is dus eigenlijk... Kom met de kunstroute maar eens een keer deze kant op. We hadden het vorig jaar... hadden we een kleine 600 mensen over de vloer. Dus die komen hier naar binnen, lopen naar boete... lopen naar de tuin te kijken. Als ze dat op het ogenblik zien, dat is pleetje. Dat is echt pleetje. Ja. Ik snap dat ze niet alles wil prijsgeven op camera, maar dat gewoon. Ja. We mogen dat dadelijk zien als we klaar zien met het gesprek. Ja. Een volgend leven, de Marshmallows. De Marshmallows. En wat voor muziek wordt het? Ik denk
Tenminste, wie onze voorkeur nu uitgaat, veel Amerikanen. Oh. Dat is muziek die ze zo lekker kunt draaien op de radio of in de auto als ze aan het reizen is. En dan draai je voor meestal niks. Oh. Verkieken en verdenken. En dan rie je bijvoorbeeld... ik zit meestal achter het stuur. Hier rie je binnen niet. Hier is geen lol aan om niet te rijden. Maar daar in een grote bak, een grote weg. Ja. En dan kan ze rijden. Ja. En dan, ik zit achter het stuur. En dan kijken we dus wat voorbij reed. En dat zijn auto's. Of helemaal niks. En we geven als voorbeeld bijvoorbeeld. Dan komt een verhuiswagentje en daar staat met grote letters op Penske. Ja, veel als Limburgers weten wat Penske is. Ja. Ze zeggen Penske. En dan bedenk je weer als van het modder Maastricht. Die is geïmigreerd naar Amerika. Dat heet Penske. Misschien is het wel zo. Ja, wij weten.